Welkom bij de eerste instructievideo van de Handwerk Duizendpoot. We gaan met z'n allen een kralenbord maken en ik wil graag delen hoe ik dit heb gedaan. Ik ben naar het plaatselijk tuincentrum geweest en heb deze houten schalen gevonden. Ik heb de hele stapel doorgezocht zodat ik 2 identieke had. Ik vond dit ideaal om een kralenbord mee te maken, wat ik al heel lang had willen doen. Naast 2 houten schalen heb ik gewoon een beadingmat gebruikt. Ik zal onder deze video de links geven bij welk adres ik dit heb aangeschaft. Mocht je ook zoiets kunnen maken, dan is het voor jou ook makkelijk. Ik heb een lichte en een donkere gedaan, zodat ik met allerlei soorten kralen kan werken. Dan de buitenkant. Dit had ik eigenlijk als eerste, maar ik vind het niks. Daarom heb ik een tweede optie. Dat is deze prachtige geborduurde spijkerstof. Hier heb ik eens een rokje van gemaakt en dit had ik over. Super! Om het geheel af te werken, vooral alle randjes, wilde ik met een bandje werken. Maar ja, welke neem ik? Neem ik een blauwe of neem ik de roze? En welke van de blauwe neem ik dan? Dus dat wordt nog eventjes nadenken. Daarnaast heb je gewoon boekbinderslijm nodig. Dat geeft geen vlekken op je stof, vergeelt niet, is ideaal en is ook goed te gebruiken op hout. Daarnaast een kwastje, gebruik een oud kwastje wat je later weg kan gooien eventueel. Iets om op te markeren op de stof. Natuurlijk een goede stofschaar. Dit is een ginger schaar. Nou, we kunnen van start hoor. Laten we beginnen. Eerst even een beetje plek maken. En dan gaan we beginnen met het insmeren van het houten schaaltje met boekbinderslijm. We gaan nu de beadingmat in het houten schaaltje plakken. Begin met de randjes en zorg dat je bodem goed vlak ligt en werk langzaam rond. Blijf ervoor zorgen dat de beadingmat op de bodem goed vlak ligt en dat het goed in de randjes wordt aangedrukt. Dit is het resultaat. Dat leggen we even opzij, want je moet een tweede maken. Daarna doe je van allebei de schaaltjes het bovenrandje vastplakken en knip je, als het droog is, het overtollige van de beadingmat weg. Zoals je hier ziet. En dit is het resultaat van het plakwerk. Ja, die duimen, hè? Hoe zet ik ze goed op de video? Maar het is goed. Ik zal het ook nog even laten zien dat het netjes op elkaar aansluit. Dat is wel belangrijk om even te controleren. Want het zijn natuurlijk 2 aparte helften. Het zijn 2 aparte schalen. Ik kijk ook even kritisch naar alle randjes. Van zowel de witte kant als de blauwe kant. En het ziet er gewoon netjes uit. Ik denk dat we door kunnen naar de volgende stap. Ik had dit mooie spijkerstofje uitgekozen als bekleding. Alleen nam ik nou de roze of de blauwe. Ik ben toch voor de blauwe gegaan, vond ik toch een mooie staan. En voor de turquoise heb ik gekozen. Dan gaan we opmeten hoe breed de randstof moet zijn.
En natuurlijk ook van de witte kant even controleren. Maar dus allebei 3 centimeter. Dan gaan we door naar de stof. Centimeter hebben we nodig. Even de maten opschrijven. En naast de breedte hebben we natuurlijk ook de omtrek nodig, om te weten hoe lang onze strook stof moet zijn. En ook dat schrijven we eventjes op. Even controleren voor de blauwkant en dat ook even noteren. Dan gaan we de stof snijden. Je neemt de maten over op je stof. We pakken een liniaal en het is belangrijk dat één kant van de stof kaarsrecht is. In dit geval is dat het niet, dus ik snijd even een beetje bij. Daarna snij ik de strook af op 3 centimeter met naadtoeslag, denk erom. Ik heb een halve centimeter naadtoeslag genomen aan elke kant, dus dat is 3 plus een half is 4 centimeter. Hier zijn de stroken die ik heb afgesneden. Ik controleer even wat ik ervan vind. Je ziet dat de bovenste eigenlijk niet goed is. De bloemetjes zitten te veel aan de bovenkant. De onderste zit netjes in het midden. Maar dan gaan we natuurlijk nog een halve centimeter naadtoeslag af. Dus dan snijden we het bloemetje eigenlijk door midden. En dat vind ik niet mooi. Dus daar maken we even een nieuw van. Kijk, deze bloemetjes veel meer in het midden. En vind ik veel mooier. Daar wil ik er nog zo een van. Nou, je ziet het. Ik heb nu 2 stroken waarbij de bloemen netjes in het midden zitten. Ik ga nu het bandje erop zetten om netjes de randjes af te werken. Ik vind het mooier dan rafelrandjes. Ik ga eerst even kijken hoe ik het nou precies erop moet naaien. Ik denk dat ik hem hier te pakken heb. Want als ik hem dan omstrijk, is dit het resultaat. Precies wat ik wil. Nou, misschien is het tijd voor de naaimachine. Maar ik denk dat het een beetje te vroeg is. Want eerst moet ik het bandje natuurlijk vastrijgen. Dus dat doe ik eerst. Ik gebruik voor het rijgen een rijgnaald en rijgaren. Ik gebruik groen rijgaren. Het klosje zie je linksboven liggen. Waarom gebruik ik groen rijgaren? Omdat het zo op een licht als een donkere stof te zien is. Daarnaast gebruik ik de rijgnaalden gewoon van Sorbo. Ja, je hoort het goed. De rijgnaalden heb ik gewoon bij de Albert Heijn meegenomen. Een keertje met de boodschappen. En ze doen het prima. Let wel even op dat je niet vergist met de borduurnaalden. Die zijn ook fijn, moet ik zeggen. Als ik aan het einde van mijn strook ben, knip ik de rijgdraad af. Ik knip het bandje op lengte van mijn strookstof, netjes haaks. En ik controleer mezelf eventjes of ik op de goede weg ben. Ik vouw het even om, want je ziet alleen nog maar het opstaande randje natuurlijk. Want je strijkt het naar binnen. Kijk, dit is wat ik bedoel. Dan gaan we de tweede kant erop zetten. Die gaat anders dan de andere kant. Want die komt namelijk op de grens van de bodemplaat en de zijkant. Om die mooi met elkaar te verbinden, doe ik het bandje openstrijken. Zodat ik eigenlijk alleen de onderkant op de stof vastzet, zodat de bovenkant
dat je die kon omvouwen op de bodem van het schaaltje. Ik zal het even laten zien wat ik bedoel. Oh, moet ik het wel goed laten zien? Kijk, dan komt de ene kant netjes op de bodem en de andere kant zit vast aan je stof. Even een handigheidje om op te letten. Om het jezelf makkelijk te maken, adviseer ik je om eerst het bandje even open te strijken. Dat doe je gewoon met je vingers. En daarna zet je alleen de onderkant, rijg je vast aan je stof. Op dezelfde manier zet je ook de bandjes aan je andere strook met stof. Controleer jezelf constant door even te kijken of de maten gelijk zijn. Volgens mij ziet hij er wel netjes uit. En dit was alweer deel 1 van het kralenbordje zoals ik hem heb gemaakt. Ik hoop dat je met veel plezier hebt gekeken en ik ben heel benieuwd wat je ervan vond. Dan ga ik gauw verder met deel 2. Tot snel!